belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gisteravond vond in Soto een schietpartij plaats. Daarbij zijn 2 mannen gewond geraakt. Eén is in zijn arm geraakt en de ander in zijn nek. Beide mannen zijn met spoed naar het ziekenhuis gebracht. De 2 werden gezamenlijk in 1 ambulance vervoerd. De toestand van de 2 zou redelijk stabiel zijn. Dat betekent dat ze beide niet heel ernstig gewond zijn. De politie heeft direct na de schietpartij de kruising afgesloten en de zaak onderzocht. Vandaag is de laatste dag in het Maximusproces. Het gaat om het hoge beroep van George Jamaluddin, oud-minister van Financiën. In eerste aanleg is hij veroordeeld tot 28 jaar gevangenisstraf. In de afgelopen dagen is er uitgebreid op de zaak ingegaan. Vandaag reageert het Openbaar Ministerie op het pleidooi van de verdediging. Mag de verdediging ook nog een keer reageren en is het laatste woord aan Jamaluddin zelf. De Extra schrijft vandaag dat voor de zoveelste keer brand is uitgebroken in Centro Pro Arte. Brandweer moest eraan te pas komen om de brand te blussen aan de Schouwburgweg. Volgens buurtbewoners wordt Centro Pro Arte tegenwoordig veel gebruikt door drugsverslaafden. En die zouden de oorzaak zijn van de brandstichtingen. Nog steeds worden ook controles uitgevoerd om te kijken of winkeleigenaren zich aan de coronaregels houden. De Extra schrijft vandaag dat het lijkt alsof steeds meer eigenaren zich minder aan de regels houden. Zo is te zien dat personeel van supermarkets, minimarkets en snacks steeds vaker geen mondkapje dragen. En ook klanten dragen geen mondkapjes. Afgelopen woensdag werd er gecontroleerd in de omgeving van de Winston Churchillweg. Daarbij zijn 2 zaken gesloten en 8 processen verbaal uitgeschreven. Ora boca trem automaticamente bota em hobby hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre isso feito. É tem hobby fibra. É do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para bo healthy lifestyle. Mooie foto's vandaag in de Extra van de ontwikkelingen bij het RIF-gebied. Daarbij is duidelijk te zien dat er veel wordt gewerkt. Fotograaf Ireli Ignacio maakte de foto's met een drone. Onder meer is te zien dat het Marriott Hotel en Megapier Plaza aan het verrijzen is. Het hotel met 177 kamers moet in 2022 klaar zijn. De eerste 100 dagen van het schooljaar 2020-2021 zit erop. En dat werd gevierd op verschillende scholen gisteren op Curaçao. Veel leerlingen gingen verkleed als 100-jarigen naar school. En dat leverde leuke plaatjes op. Op Aruba is gisteren een Amerikaanse toerist overleden. Die was besmet met het coronavirus. De 73-jarige man was in het ziekenhuis opgenomen. Hij is enige tijd geleden naar het eiland gekomen om vakantie te houden. Maar bij aankomst bleek dat hij besmet was. Zijn toestand verslechterde snel en de man, die ook aan zware obesitas leed, is gisteren uiteindelijk overleden. Op Aruba zijn eerder deze week 5 besmettingen geregistreerd van de Britse variant van het virus. De afgelopen dagen is het aantal besmettingen toegenomen. Zo zijn er gisteren 828 tests uitgevoerd en daarvan bleek dat er 49 nieuwe gevallen van corona zijn geregistreerd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.